Ik hecht er waarde aan, nogmaals te benoemen, dat mij er, en net als u, alles aan gelegen is om deze dossiers op te lossen en te zorgen voor een goede invoering. Dat kan ik niet alleen, dat doe ik samen met u, onze partners in de samenleving, waaronder de adviesraden en de inwoners. Ik hoop dan ook dat u snel weer het vertrouwen terug gaat krijgen dat het goed komt. Ik wil hier graag aan werken. De wethouder lag onder vuur, wethouder Driessen, in verband met een brief die de oppositie in zijn voltalligheid gestuurd had, hè, over het functioneren van de wethouder en de dossiers waar toch problemen mee zijn. Hoe is dat verlopen vanavond? Hij heeft daar antwoord op gegeven. We hebben een tamelijk pittig gesprek met de wethouder gehad. Ook met het college dat we daarin ter discussie hebben gesteld. En dat had met name te maken dat wij eigenlijk vonden dat wij in het verleden onvoldoende geïnformeerd werden ten aanzien van een aantal dossiers. Wat eigenlijk onze kwetsbare groepen in de samenleving betreft. En daar maakten we ons enorme zorgen over, want we kregen daar maar voor de helft informatie over, of onvolledig of te laat. En dat liep al een tijdje en daar konden wij eigenlijk geen verbetering in zien. En daar hebben wij in feite gevraagd aan de wethouder, wij willen toch een andere houding zien van het college. En dat u wat meer anticipeert op vragen die binnen de raad, maar ook vooral binnen het college of binnen onze oppositie leven. Uiteindelijk heeft de wethouder al die vragen beantwoord. Mea culpa, hè, als ik het zo maar even mag omschrijven, dat was grof gezien zijn verhaal. Daar tevreden mee? Nou ja, de wethouder heeft zelf ook duidelijk aangegeven van op een aantal terreinen waar het mis is gegaan. Hij heeft ook een aantal deadlines genoemd waarin hij ons toch wil informeren en waarin dossiers tot een eind gebracht moeten worden. Of waarin een aantal punten gemarkeerd worden binnen de dossiers. Hij gaat ons iets vaker meenemen, informeren, et cetera. U daar tevreden over? Ik bedoel, de wethouder zit al een aantal jaren, hè? Dus... Nou ja, wij zijn daar tevreden mee voor op dit moment. Omdat die man, die kan anders ook niet. Die heeft het beloofd dat hij het beter gaat doen. En wij houden dat natuurlijk nauwlettend in de gaten. En dat heeft ook natuurlijk te maken met de capaciteit van het ambtelijk apparaat. Et cetera. Maar ook heel duidelijk dat er een open verbinding hoort te zijn tussen de wethouder, de coalitie en de oppositie ten opzichte van de dossiers. Oftewel, alle vertrouwen in wethouder Driessen. Ik wil niet zeggen dat ik sta te springen in de lucht, hè, want het is natuurlijk, ik zit in die oppositie, dat is mijn rol ook. Maar wij blijven scherp, wij blijven kritisch. En wij hebben ook geen motie van wantrouwen overwogen, maar gewoon een heel duidelijk kritisch gesprek met de wethouder. Laat ik vooropstellen dat wij niet twijfelen aan de goede intenties van de wethouder. En wij hebben met deze brief ook beoogd dat we het college in gezamenlijkheid en ook de verantwoordelijke voor de uitvoering, of dat is het college, op scherp worden gezet. Want we, zoals mevrouw Kreuk zei, we hebben het herhaaldelijk naar voren gebracht. Ik heb soms letterlijk de woorden gebruikt, moet ik soms op mijn kop gaan staan. En op een gegeven moment is dan een grens bereikt. En dan is het vervelend als het door sommigen wordt opgevat van als persoonlijke kritiek. Maar het gaat wel ergens over. Het gaat over kwetsbare mensen. Ook mensen die vaak niet voor zichzelf op kunnen komen. En we merken het aan de cliëntenraad en WMO-raad. Die worden vaak al in een te laat stadium betrokken. En die zijn nog de verantwoordelijk of de vertegenwoordigers van deze groep. We vinden gewoon dat hier stevige lessen uit moeten worden geleerd. En dan gaat het ons om de inhoud. Nou, we hebben heldere, duidelijke antwoorden gehoord. Daar zullen we ons nog op bezinnen. En het gaat om visie, om plan, ook voor de lange termijn. Dat doelen worden gehaald, dat tijdslijnen worden gesteld. Die niet keer op keer bevraagd moeten worden, maar die ook worden gehaald. Want dan hebben wij als raad de goede volksvertegenwoordigende en controlerende rol die ons is toebedeeld. Want wij worden erop aangesproken. Maar wij gaan niet over de uitvoering. En dat is de spagaat waar we vaak in zitten. Tom van Oostrum, uw wethouder, de wethouder namens het CDA en het college, lag onder vuur. Hoe vind jij dat dit verlopen is vanavond? Nou, ik vond het gesprek op zich wel goed verlopen. Kijk, wij vonden natuurlijk als CDA en ik denk ook alle coalitiepartners eigenlijk ook wel dat het jammer is dat je zeg maar heel erg soms op de man gaat spelen van allerlei functionele opmerkingen maken van hoe de wethouder het doet, zeg maar. Terwijl het natuurlijk in eerste instantie gaat om de inhoud. He, dus je mag kritisch zijn, je moet gewoon goede vragen stellen, dat is allemaal goed.
En daar zijn wij als CDA ook altijd geweest, ook naar onze eigen wethouder toe. Maar we vonden eigenlijk de brief van de oppositie wat meer op de man gespeeld. En dat is niet de manier waarop wij, denk ik, graag politiek willen bedrijven. Is de positie van de wethouder ooit echt in gevaar geweest? Wat ons betreft niet. Alleen als je natuurlijk dit soort verhalen krijgt, dat is niet fijn voor een wethouder. En ook als er, zeker als daar ook in de krant allerlei verhalen over komt, ja, dat verhoogt niet, of het verhoogt niet de feestvreugde, zal ik maar zeggen. Eigenlijk is er heel veel gezegd, dus ik ga niet in herhaling vallen. Ik wil wel de wethouder bedanken ook voor zijn antwoord. Het lijkt me niet makkelijk om daar te staan en toch antwoord te geven op kritische vragen die zijn gesteld. Maar ik wil toch loskoppelen van ook de persoon, want ik merk dat meneer Van Oostrom het heel persoonlijk maakt en ook ons recht om kritisch te zijn een beetje wil ontnemen of zo. Als het een PvdA-wethouder was geweest, of een VVD-wethouder was geweest, of een andere wethouder, had het helemaal niet uitgemaakt. Dan zou ik, als het, dan wil ik het advies geven om de brief dan toch eens heel goed te lezen wat hij geschreven heeft. Ik heb hem zelf meegeschreven, dus ik weet heel duidelijk wat erin staat. Dus dat vind ik deze en opmerking eigenlijk een beetje. En ik vind ook dat het ons recht is. En ik heb ook het recht om te vinden wat door elkaar heen praten. De heer Van Oostrom maakt zijn zinnen af en de naam dat lijkt me handig. Ik vind ook dat wij het recht hebben om te vinden en te zeggen wat we van deze brief vinden. En daar neem ik ook geen letter voor terug. Dat mag u zeker mevrouw vinden. Ik vind dat het ook ons recht is om als oppositie, niet eens oppositie, als alle raadsleden apart, om kritisch te zijn. En dan los van je wethouder of partijkleur. Dus ik vind ook dat u kritisch zou moeten zijn als er dingen zijn die u niet bevallen. Want het gaat ook om kwetsbare groepen. Het gaat om mensen die heel lang wachten. Het gaat om mensen die ook onmacht tonen. En dat die geluiden komen bij ons allemaal binnen, oppositie of coalitie. Dus ik vind dat we daar allemaal kritisch op mogen zijn. En daar wil ik het ook bij houden totdat we naar de schorsing. Meneer Van Oostrom. Het is jammer dat mevrouw Under heel slecht luistert. Voor me ben ik daar ook mee begonnen. En als u een beetje de geschiedenis nagaat, dan weet u hoe CDA altijd heel kritisch gekeken heeft naar dit dossier. Ik heb ook aangegeven dat we dat gedaan hebben en dat we dat ook zullen blijven doen. Dat staat los van of het nou mijn wethouder is of niet mijn wethouder. Wij willen gewoon ook, en we vinden eigenlijk dat de wijze waarop je soms mensen aanspreekt, dat is niet de onze en dat heb ik duidelijk willen maken. En daar wil ik het ook bij laten. Van tevoren toch een spannende avond, want heeft u wel aangegrepen, hè? Die brief van die oppositie. Uiteindelijk een storm in een glas water? Nou ja, het is net hoe je het bekijkt. Kijk, de zorgen die de oppositie heeft uitgesproken, die overigens gedeeld worden door het college, mij in het bijzonder ook, en de coalitiepartijen, die zorgen die hebben we allemaal. In die zin was er niet spannend aan als je kijkt naar de vragen die gesteld zijn. En ik heb het idee dat ik die ook echt naar tevredenheid heb beantwoord. Ja, wat wel even geraakt heeft, is de zaken die er omheen gebruikt werden. Dat kwam even binnen. Henk Driessen staat bekend als de mensenmens. En nu, na vanavond? Ja, ik hoop dat ik dezelfde persoon blijf. Ik ben Henk Driessen en ik ben inderdaad mensenmens, zo sta ik inderdaad bekend. Ik ga graag voor en met de mensen om en daar zal wat mij betreft niks aan veranderen. We komen bij agendapunt 6, kostenreductie evenementenbudget. Daar ligt een nadrukkelijke vraag vanuit het college om daar ook tot een opdracht te komen. Vanuit uw raad, naar aanleiding van de commissiebehandeling. Dus ik wil u ook vragen om in ieder geval ook tot een nieuwe opdracht te komen, zodat het college daarmee verder kan. De heer Van Oostrom. Ja, precies. Ze hebben dat ook gezien. We hebben die handschoen graag op willen pakken. Vandaar dat we met de VVD een amendement hebben gemaakt. En die wil ik nu voorlezen. Dat maakt het allemaal duidelijk wat de opdracht dan zou moeten zijn. Ik zal een korte toelichting opgeven. Dat staat namelijk ook in het amendement. Ik heb vandaag wel mijn bril vergeten, dus het kan zijn dat ik soms wat stotter. Dan moet hij me maar vergeven. Ondergetekende stellen voor het conceptbesluit te wijzigen door punt 3 te vervangen door de volgende tekst. Als gemeenteraad de volgende opdracht te verlenen aan het college. 1. Onderzoek allereerst of het mogelijk is om een vorm van burgerparticipatie bij het organiseren van evenementen toe te passen die vergelijkbaar is met de vorm van burgerparticipatie zoals we die hebben toegepast bij de aanleg van diverse sportvelden. Trek hierbij gezamenlijk op met diverse organisatoren van evenementen en breng in overleg met hen de mogelijkheden en onmogelijkheden in kaart. Mocht het bovenstaande niet tot voldoende financiële resultaten leiden, onderzoek dan of het mogelijk is om de subsidiëring van de evenementen dusdanig te herzien dat er een hernieuwde weging kan plaatsvinden bij de subsidiëring van evenementen.
Indien deze weging kan worden toegepast, kom dan met een voorstel naar de Raad inhoudende enkele voldoende objectiveerbare, ja, dank je. Geef die man een brief of een bril. Ja. En onderscheidende factoren op basis waarvan de weging kan plaatsvinden. Zodat de Raad deze kan vaststellen en de afweging tussen de verschillende factoren kan vaststellen. Het bovenstaande heeft als doel om een kostenreductie te realiseren van tenminste 50.000 euro. Ik zal het enigszins toelichten. Dat de indieners van mening zijn dat de wijze van subsidiëring van Tiels evenementen geactualiseerd moeten worden. Belangrijk is dat dit beleid ook past in de tijdgeest van burgerparticipatie. Het element van burgerparticipatie houdt in dat het college onderzoekt wat de organisatoren van evenementen zelf zouden kunnen oppakken en uitvoeren bij het organiseren van evenementen. Met name wanneer het voordeliger is als organisatoren dat zelf gaan doen. Dit is in de lijn met hetgeen door Stichting Muziekstad Appelpop tijdens de commissie Samenleving van 5 oktober is voorgesteld. De verwachting is dat er ook door deze werkwijze ook minder ambtelijke uren nodig zijn om de verschillende evenementen te begeleiden. Het is de bedoeling dat dit gesprek wordt gevoerd met de organisatoren van zowel grote als kleine evenementen. Mocht het element van burgerparticipatie niet tot voldoende financiële resultaten leiden, dan dient naar de mening van de indieners een herziening plaats te vinden in de weging van de subsidiëring van evenementen. Deze weging zou dan moeten plaatsvinden op basis van een aantal factoren die door de Raad moeten worden vastgesteld en afgewogen. Indieners vragen het college daar in dat geval een voorstel te doen. Qua factoren kan worden gedacht aan commerciële verdienkracht, maatschappelijke impact, sociale cohesie en de mate van bijdrage aan het Tielse imago. Wij zijn er dan ook een voorstander van, zo nodig, om deze jaarrekeningen dus in te kunnen zien, de deelverordening die hier omtrent niet helemaal duidelijk is, heb ik begrepen, aan te passen. Vervolgens, uw college komt nu met een voorstel betreffende een plan van aanpak. Wij kunnen ons vinden in de beslispunten 1 en 2. En zoals mijn collega van het CDA, de heer Van Oostrom, al heeft aangegeven, willen wij punt 3 graag wijzigen. En daartoe hebben wij dan ook gezamenlijk het amendement ingediend. Dank u, voorzitter. Marcel Melissen belast onder andere met de evenementen als wethouder zijnde hier in de gemeente Tiel. Opnieuw huiswerk doen? Ja, daar komt het eigenlijk op neer. Zoals u weet lag er een plan om een kostenreductie toe te passen. Nou, daar was een opdracht van de gemeenteraad. Hè. Zoek geld, zodat de kosten naar beneden kunnen. Nou, er was een plan neergelegd. Dat vonden ze eigenlijk toch niet goed genoeg. Met andere woorden, de effecten voor de organisaties vonden ze te groot. Nou, dat kan. Dat is een politieke afweging. En die gemeenteraad was geschrokken, hè? Met name door inspreken van mensen van bijvoorbeeld het fruitkozen. Die zeiden van nou, als die bezuiniging er doorheen komt, stoppen we ermee. Nou ja, dat vonden ze natuurlijk ook geen goede signalen. Maar goed, ik denk ook dat de raad zijn eigen afweging of haar afweging heeft gemaakt over wat ze wel of niet acceptabel vinden. Dat zeg je ook helemaal terug in de discussie van vanavond. Grote verdeeldheid over ja, hoe zou het nou moeten? Wat willen dan met elkaar zijn? Wil je wel of niet een evenementenstad zijn? Dat zijn best grote vraagstukken. En de gemeenteraad heeft uiteindelijk gezegd tegen het college: ga met de organisaties praten, kijk wat ze kunnen. Breng dat in beeld, de mogelijkheden en onmogelijkheden. En kom dan weer met ons terug. En ga ook eens kijken daarna, naar het evenementenbeleid op zich. Of je kan komen tot weging van evenementen, waar je dan wellicht iets aan de subsidieregeling zou kunnen doen. Hoe ziet de wethouder het zelf? Zoals ik het zelf zie, is dat ik begin met stap 1. Namelijk met de organisaties om de tafel gaan zitten, kijken naar de mogelijkheden en onmogelijkheden. De gemeenteraad heeft niet een bedrag neergelegd. Die heeft eigenlijk gezegd, probeer te kijken waar die ruimte is en kom daarmee terug. Dus er zit niet een druk op, het moet 70.000 zijn of 60.000. Dus dat geeft toch een andere kijk op de zaak. Ik heb zelf eerder al aangegeven in het koetshuis dat er best nog wel mogelijkheden zijn. Hè? Kun je er een paar aangeven? Nou, ik denk dat per organisatie verschilt dat. Hè? De creativiteit en de mogelijkheid. De ene heeft meer vrijwilligers dan de ander. Maar goed, sommige dingen kunnen. Het kan best zo zijn dat een organisatie zelf bijvoorbeeld hekken gaat inkopen en dat de gemeente dat niet meer doet. En dat we, laat maar zeggen, kijken naar het verschil en dat verschil is dan de bezuiniging. Dus dan krijgen ze geld om die goedkopere hekken te halen en dan hebben wij een bezuiniging. Dat is zomaar een ding wat zou kunnen.
Goed, vanavond lag wethouder Driessen onder vuur, hè, namens een brief die gestuurd is door de gehele oppositie. Hoe heeft het college dat als, zeg maar, dat is toch één, zelf ervaren? Nou, we hebben als college waren we natuurlijk niet blij met de brief. Het heeft ons best wel geraakt. Ik bedoel, meneer Driessen is gewoon een hele betrokken wethouder die voor de samenleving staat. En volgens mij is vandaag heel duidelijk door hem verwoord hoe hij tegen de zaak aankijkt. En dat is ook de mening van het college.